got myself a crying, talking. En verder hoef ik even naar de keer, want we gaan even naar Boeten, want daar is het drokboeten. En dat is leuk hoor. Ik ken even wat meeste reacties aan op hoe lekker ze eigenlijk het ijs vinden van Bakkerij de Jong. Dus we gaan even naar Boeten. En dat doen we heel rustig, want het is al lekker druk hier ondertussen. Roel, je bent lekker druk bezig, hè? Ik ben wat een opschepper, maar ik zet gewoon erop. Ja, maar het is gezellig hier, zo langzamerhand. Die hagaat inhuurt, die helft van de waaier, dus dat komt helemaal goed. Dat komt helemaal goed. Ik ga even snel een paar reacties. Hoe is het lekker? Is het lekker? Ja, heerlijk jong. Wat wil je nog meer mooi dit waar? Maar dit waar, dan komt het er prachtig uit. Lekker is? Ja, heerlijk is. En dit is het? Dit is het. Dit is de aardbei of de boeren? De aardbei. De aardbei. Ja. Lekker, heel lekker, lekker. En ik zie je meneer Steen, smaakt het goed, ook wel? Heerlijk, jongen. Bijkanaal, ja. Gaats is druk bezig met de ijskoos. Ja, nou, dat komt echt al hier goed. Dan zie ik hier nog een mevrouw. Jo, wie lekker rond fietsen, volgens mij. Ja. Wat is uw naam ook, vreet je mij? Ali de Meer. Ali de Meer. En jullie Ja. komen uit? De Westerijn. Uit de Westerijn? Ja. En je neemt een blokje om je toch? Nou, ik moet even naar mijn dochter haar poezen. Oh, ja, dat mag ik gebeuren. Die ben op vakantie. Ja, dat mag ik passen. Dus, Gaat goed met de poezen? Als je het terug op televisie, je weet het net, hè? Dat zei ze, hè? Ja, dat denk ik net. Nou, fijne vakantie. Zeg maar even, Ja, fijne vakantie. Ach, gezellig, gezellig. Dan gaan wij nou lekker genieten van het ijsko, hè? Lekker van genieten. Dan ik ondertussen naar Jaap. En Jaap die is bij de Simmer zit. En we hebben Happy. Ziet u me mee? Leuk. Happy is hier als beeldhouster. Jaap, succes. Ja, Happy die is hier drok dwaande, maar weer krijg ik nog één dwaande. Want du hast er één aan het werk gezet om echt even beeldhouden te leren. Ja, ik zet ze hier gewoon aan het werk. Even proberen. En hoe vies dit? Ja, ik vind het wel leuk. Ik doe het nog voor het eerst, maar het is wel verslavend. En het is verslavend, maar hoe lang ben je al aan het beeldhouden? Hoe ben je er ooit mee begonnen? Ja, ik ga ooit een keer op een markt jong zo'n beeld houden weer. En toen dacht ik, dat wil ik echt proberen. En ik heb me een starterspakketje gekocht en ik ben aan de gang gegaan en ik weer liek verkocht. En wat zit er dan in zo'n starterspakket? Daar zit een stien, er zit wat gereedschap in. En er zit een uitleg bij hoe ze het aanwerken maast. Dus dat zit erin. En ja, hoe is het om te dwalen? Hoeveel uren in de week ben je nou met dwalen? Oh, dat is heel verschillend. Dat hangt ook een beetje van mijn oren dingen af wat ik bij heb. Maar ik kan daar zo wel een paar dagen mee bezig wezen. Jawel. Ik maak eens net alleen de beelden. Ik zie hier op tafel, als de een meijer is, zie ik sieraden. Ja, dat kan. En wat voor materiaal gebruik je nou? Nou, dat is echt spekstien. Ja. En dit zijn lietse objectjes, dus daar kiest een jongen aan werk en dan heeft ze mooie sieraad. Dus ik gebruik dat wel volle voor workshops. En als ze willen wat meidje, dan geven zij het vaak meidje. Nee, doe jou ook workshops? Ja, doe ik. Wel onvolwassenen, wel onbaan, wel meerdere dagdelen, maar ik wil een paar uren. Daar passen we gewoon dan op wat we meidje hier. En wat vinden banden er meestal van? Vinden ze het heel erg leuk? Ze vindt het geweldig. Als ze bezig zijn, dus je ze helemaal in dat steentje gaan. Ja, dus je echt genieten. Geweldig. En dan nijden die, dan gaan ze wat maken en dan ben ze super trots. Ja, dat doen ze vaak dan op een jeetjesfeestje of zo, of gewoon schoolklassen die komen? Nee, tot nu toe jeetjesfeestjes. Maar ik zou ook heel graag met klassen doen willen. Op een basisschool. Ja, heel graag. Nee, als er inderdaad, dat lijkt me leuk, als op lege squalen, als er een rompt en een oorke wijs zo van lege squalen, zo is dat mooi, maar dwang kennen. Dat zou ik geweldig vinden, om de band het ervaren te laten, wat het is. Ja, wat... We weten echt niet wat het is. Nee, want het is heel creatief werk en het is net totaal niet Zwierzijds correct. Dat is het heel makkelijk. Ja, en dan hast verschillende stien, verschillende hardheden. Dus dan kun je de stien erop aanpassen. Als met bandjes werkt, dan pak je een zachtere stien. Dus als mijn volwassenen, dan kun je een huddere stien pakken. Die kun je wel lekker bijtelen. Dat maakt het niks uit, maar bij een band zoek dat net aan, nee. Nee, want de spekstien is zacht, maar een huddermateriaal is dan marmer of graniet. Ja, je hebt verschillende hardheden in stien, maar ik werk in spekstien. Dus je hebt hele zachte spekstien, maar dat rent ook op naar hegere ciphers. En dan krijg je maar huddere spekstien te maken. Maar inderdaad, had ik graniet en
neem maar op, echt dat natuurstien, dat is keihard. Ja, waar komt die materiaal bij? Dat komt hier net uit Nederland, neem ik aan. Nee, ik haal het dan uit de groothandel bij, maar eigenlijk hebben ze in heel de wereld van die groeven werd ze spekstien uit wij snijden. Nederland helaas net. Limburg had nog wel mergelgrotten, maar dat is echt een hele broze stingen. Dat wat ik heel snel bereikt, dus daar werk ik net graag mee. Nee, het komt dus meest uit Boeteland, de speksteen. Ja, India, China, neem maar op. Overal kunt wij komen. Dus doen neemt nou een heel oude continent Azië, maar Europa, Italië stel ik me voor. Ken ik wel materiaal? Ja, had het ook wel, ja. Ja, Frankrijk ook wel. Duitsland ook wel. Ja, oké. Ik zeg heel mooi werk, maar ik zeg nou, schilderijen, dat doe ik. Ja, ik schilder ook al volle langer. Ja, dat doe ik ook. En ik ben begonnen nou op mijn beelden en schilderijen te maken. Dus dit zijn eigenlijk de afbeeldingen van mijn beelden. Nee, dank u wel. We zullen het komende uur ook nog even zien hoe je verder met die vrouw gist in Spekstein. Dank u wel. Alsjeblieft. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.